Jij, ik heb vaak een rugzak. De vraag, dus ik stel jou even de vraag. Okay. We zijn hier op de sociale buurtmarkt en we staan eigenlijk naast Plan Einstein, waar veel vluchtelingen inmiddels zijn gekomen en die hier ook rondlopen en die hebben moeten vluchten. En als jij zou moeten vluchten en je hebt een uur de tijd en je hebt alleen een rugzak om mee te nemen, wat zit er in jouw rugzak? Mijn rugzak? Ja. Oh, sugar. Ja, het is wel aan. Oké. Okay. Nou ja, wat in mijn rugzak zit, zijn medicijnen. Een bril. En een telefoon. En een sleutel. Maar die heb je eigenlijk, als je vlucht, heb je niet nodig. Maar zou je die wel of niet meenemen? Dat zit er standaard in. Dus jij bent al klaar eigenlijk als het ware, als het moest? Dan zou jij meteen al kunnen gaan. Dat kan ik gaan, ja. En wat zou je psychologisch meenemen? Zeg maar, wat heb je nodig op reis qua gedachten of insteek om te kunnen vluchten? Veiligheid. Van, ik denk als ik vlug, dan vlug ik voor dat het ergens anders, dat het op dit plek onveilig is. Dus dan ga ik daar naartoe waar ik het prettigst bij voel. Dus jij neemt mee het idee dat je veilig gaat worden? Ja. Ik hoop dat in ieder geval wel. Ja. Ja. Dus voor mij en voor iemand in mijn omgeving die ik dan meeneem. Ja, precies. Ja, duidelijk. Ja? Dankjewel. Dankjewel. Bye.